Hier zien we een Nissan uit het jaar 2001. De krachtige benzinemotor staat garant voor uitstekende prestaties. In deze auto hebt u de beschikking over sportstoelen en stuurbekrachtiging. Bij de uitrusting vindt u ook een sperdifferentieel en een sportonderstel. We laten u deze auto graag helemaal zien. Belt u ons voor een afspraak?